Hendrik Talsma van de organisatie. Prachtige dag, Joert. Ja, heerlijk. Hè? Mooie waar erbij en van een mooi betier begonnen. Dus ja, prachtig ja. De hoeveelste editie is dit van de tocht van Tanaat? Het is de 8e editie en wij haar voor het eerst hebben we het weer oppakt. Het 4 weer even net west en ja, we hebben nu 2 keer dus dat wij het organiseren. Wat doet een jury precies bij een wielerronde? Mijn functie binnen deze juryopstelling is dat ik alle terugkomsten, uitslagen op de computer beheer. De transpondermeting controleer ik en als ik een transponder net heb, dan zorg ik ervoor dat ik hem ergens weer boven Jan krijg. Dat is puur technisch gedeelte van mijn onderdeel hier in deze opstelling voor de jury. Hoeveel mensen doen er mij? Er zijn nu 43 ongeveer volgens mij. Er zijn een stuk of 53, 54 inschreven. Alleen dat ze net al gaan. Ja, de best maar hier inschreven, maar het komt echt net. Dus dat is schande. Maar ik leer wel meer dan voor het hier. We gaan ronde van 2,5 kilometer hier het dorp. En dat gaat boet nu naar de Sidikta. Ja, en dan gaan ze de Kooiwaai op en de Holverterdiek. En dus 2,5 kilometer, totaal 34 keer ongeveer, dus 90 kilometer. We hadden natuurlijk eindprijzen. Hè. De eerste 10 die krijgen een premie en we hadden tussensprinten erbij. Ja, dus een stuk of 4 tussensprinten. Nou ja, dat bij de tussensprinten. Het is juist in de Tour de France dat ik met de green trui had. Als ik 3 tussensprinten, ja, dan krijg ik premies voor. Dus dan krijg je toch een beetje de actie in de wedstrijd. De Ronde van Tanaat. Hoe mooi is dit voor jou als wielrenliefhebber? Het is een schitterende ronde. En ik weet dat de wielrenners, die vinden het ook fantastisch. Maar ze kunnen koersen op een grote ronde, 2,5 kilometer. En dat doen ze veel liever dan die hele kleine korte dorpsrondjes van 1 kilometer. Met soms ook nog 5, 6 bochten. Dus ze vinden dit echt fantastisch. En daar wil ik ook nog wel graag kwijt. Ik vind het heel bijzonder dat in zo'n klein dorp als Tanaat, 1600 inwoners, dat ze daar elk jaar weer zo'n schitterend mooie ronde inderdaad tot stand kunnen brengen. Echt grandioos. Dan ben je ook van wielervereniging Otto Ebbes, ik daar in het bestuur. Hoe gaat het op sportief met Otto Ebbes? Nou, wij binnen hier van de 2 bloeiende verenigingen in Friesland. Er binnen op dit moment 4 verenigingen. Ik vind zelf dat Otto Ebbes maar een hele protte vrijwilligers werkt. En daarmee stiert eigenlijk de vereniging. Want als er geen vrijwilligers hebt, kunnen wij echt net draaien zoals wij graag als bestuur natuurlijk willen. Dus de toekomst van Otto Ebbes ziet er bloeiend uit? Absoluut, daar ben we het helemaal door eens. De winnaar van deze Ronde van Tanaat, Jarno Gemelich-Meiling uit Almere. Ja, gefeliciteerd. Hoe voel je je? Ja, dankjewel. Ja, het is natuurlijk hartstikke mooi om zo'n wedstrijd te winnen. En ja, ik voelde me goed vandaag. En ja, in de laatste rondes kon ik een gaatje slaan en dat kon ik geleidelijk uitbouwen. En ja, toen was het binnen. Wat voor ronde is dit voor jou? Is het een mooie ronde? Ja, zeker. Ik hou wel van de rondjes die de niet hele bochtige criteriums. En dit is een mooi rondje buiten het dorp waar je lekker gas kunt geven. En ja, het voelde gewoon goed, dus ja, daar ga je ervoor. Ik sprak net een oud bestuurslid van de KNVU en die zei van het is zo jammer dat heel veel wielrenners dit soort rondes, criteria laten liggen. Waarom ben jij hier uit Almere wel gekomen? Ja, ik kijk echt via de websites vaak van wat voor rondjes zijn het. En hiervan zag ik dus dat het een mooie grote ronde was en dan weet je al gelijk van het zal wel buiten het dorp zijn. En daar zoek ik ze eigenlijk een beetje op uit. En de meeste renners die kijken eigenlijk alleen maar naar de criteriums waar veel geld te verdienen is. En ik kijk juist naar de criteriums waar mooie rondjes zijn. En dat is hier onder andere. Wat is jouw ambitie in de wielersport? Ja, ik werk er nu ook gewoon bij, 16 uur in de week. En ja, ik wil gewoon hard fietsen en zoveel mogelijk mooie uitslagen rijden. En het liefst winnen. En ja, dat is vandaag gelukt. Dus, en kijk, als je een stap hoger op kan maken, dan doe ik het altijd. Maar als ik op dit niveau met bij de Metec continental niveau kan blijven rijden, dan vind ik dat ook heel goed. Ik jij dus bij jou stiekem bij een oproep. Dokkum, kom op, wielervereniging starten. Oh ja, is gewoon wat dat betreft inderdaad hier ook in het noordoosten. Hè, dat er naast Otto Ebbes
nog een wielervereniging kwam met een eigen baan hier, ook direct hier dichtbij. Dat zou goed zijn voor de wielersport. Als je nou naar de verdeling kijkt, dan heb je Leeuwarden, dan heb je Drachten. Otto Hebbens heeft zijn eigen circuit. Bij Olympia, weliswaar gefuseerd met Drachten, maar ze hebben nog wel steeds een eigen baan. Dan hebben we Sneek. En dan zitten er toch wat gaten in Friesland, waar eigenlijk ook verenigingen zouden moeten ontstaan. Nou is het zo dat de wielersport een sport is die een prachtig mooie sport is, maar ook heel vaak heel veel kritiek krijgt. Spreken mensen hier erop aan van ja, wielersport, doping? Nou ja, je hoort het natuurlijk wel eens en er zijn ook wel eens mensen die op een feestje een keer een geintje maken. Maar ik moet het ook wel zeggen, van, je moet het ook relativeren. In alle sporten op hoog niveau wordt doping gebruikt en dat is niet goed, maar het gebeurt wel. Dat is eigenlijk overal waar veel geld te verdienen is. Bij de banken wordt ook gefraudeerd. En dat mag ook niet. Dus ja, waar veel geld te verdienen is, proberen mensen vals te spelen. En dat is jammer en ze moeten proberen om het beste ervan te maken. Maar ja, het is gewoon jammer dat de wielersport vaak de klappen krijgt. Maar zo'n ronde als hier, de ronde van Ternat, is een hele mooie, clean, fijne ronde voor jullie als wielrenners. Ja, ik ga er niet vanuit dat er hier iemand is die op dopinggebruik betrapt wordt. Zelfs niet als er controle zou zijn, worden ze hier niet betrapt hoor. Dus anders zou ik niet kunnen winnen, denk ik. Jij hebt genoten? Ja, absoluut, zeker. Ik vond het hartstikke fijn en een vriendin is erbij, dus dat is hartstikke leuk en ja, super. Ik zou zelf best een rondje mee kennen, maar dan is het wel gebeurd, ja. Volgend jaar weer? Volgend jaar, ja, zeker. Ja, dat, we een grote sponsor zijn en we zien zelfs hier wat extra budget nog. We zitten wat doorheen, dus we gaan beginnen volgend jaar en dat ga ik zeker doen.